In Biet reizig je in Fiskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te fiskje en we weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op pad met Lutz Jacobi, oud-PvdA-kamerlid en Joert de Dij, directeur van de waardvereniging. Zien hem met mij naar Kettlik, het dorpje van haar jeugd. We gaan in hegere sferen. Wat zou eens de goddelijke krachten zijn, ja. Ik denk zeker dat dat er is. En haar Biet op het jonger. Hey, Tamme. Als Biet? Ik heb Bietbliksem. Ik ben onderwijs naar Kettlik voor een bijzonder treffen met PvdA-politica Lutz Jacobi. Waarop praat bij haar ouderlijk hoers, de pleers onder Squatterlongse waai, dat nog altijd familie van haar werd. You say you like the wind blowing through your hair. Well, come on, roll with me till the sun goes down. Hey Lutz. Hey, Tamme. Goedemorgen. Tamme in Kettlik. Zeker, wat een bijzonder plakje. Ja. Dit is jouw beste plak? Ja. Die ben ik geboren. Ja, het ligt nou heel oors, maar ja, de björkerij is nog heel tijd de björkerij. Origineel, ja. Mijn oom Eisken, toen stond de kei. Ik heb hier prachtig wennen, prachtig leven gewoon. Achterhuis Bosk, voorhuis, Safir als machinekist, ja precies. tot onder het jonger. We hebben visking hier. Ja. We stappen snel in de auto, je bent de kant op. Zo het wezen, Tamme. Lutz en ik zullen fiskje onder het jonger, een rivierke dat door het zuiden van Friesland rint en langs het longen van de familie Jacobi. Hij gaat al hier. Goed bezig, Tamme. Hengeltje van Lutz, Toppie. penhengeltje. Een plak dat Lutz goede ondertrinkers aan had. Ik ga hier wel lekker zitten. Prachtig stukje. Dat dacht ik. Het mooiste van alle jaren. Hey, Tamme, we zitten precies aan de oorkant hier met huid het loon, tot in de polder. Dat minst. Ja. Dat is heel Hele toevallig. Smelle strook zo langs, ja, dat is nooit jongenvleiden weer toen een reed. Ja. En hier eindigde we loon. En dan Simmers weer dit natuurlijk prachtig. Die bjemmen stonden toen ook al. Gingen we hier zo langs. En dan moesten we huid helpen, maar harken of zo. Lekker zwemmen. Dus dit is wel een stukje jeugdsentiment. Dit is ja, jeugdsentiment, Tamme. Nou, de Engels in me komen. Ja, zij is perfect. Ja? Ja. Lutz en ik meiden ons vis kleren om op voren en brazen te visje op het jonger. Tamme, wat doen we aan de hek? Een lekker cocktailtje dan we daar even Doe onder. dat maar Wat even. vind je ervan? Ja, een goed idee, jongen. Je zit maiskorrels, jongen. Dan weer op een hek, maatje erachter dat de wierm net al komt. Ja, had ik een vis kwijt, Dat zou ik nou een biet krijgen, matten. dat moet ik maar zeggen. We smeten hem in. Jo. Hop. I got that green light, baby. En wie als het aanzien werkdacht op het waaien van het jonger, keer ik mijn Lutz weer om naar haar jeugd. Het Famke Lutz. Hoe is zelf als jong Famke? Ja, nou, ik ben net van de poppen, Tamme. Nee, hè? Nee, ik ben van achterhelpen, bij huid, in boetjes of op het loon. Ik wil eigenlijk altijd op paard hutten bouwen, zwaard vechten, Ja. in de bjem klimmen. Mijn maat Volkert hier polstokje maaien en dan worden sletten ijsje. Ik hou net van tuttenbellen dingen. Maar steeds wel als dat hele jongen, dan denk ik, nou, ik ben gewoon een stoere Famke. Ja. Hoe vind je het leven daar vroeger in Kettlik? Het zijn hier wel meer dan 34 boeren in Kettlik. Lieteren, grutteren. Maar het was altijd maximaal 40 kei, denk ik. Lietse Dat boers. was toen al een grote boer. Ja, nu is het denk ik 200 kei en Dan best een Liets, grote boer. ja. Ja, dat is nou wel iets. Dus dat weer ongeveer het leven. En de meesten die in het dorp zijn, die ben ik vaak werkzaam bij de boeren. Ja. Ik heb gewoon zo'n hoe dat zeg maar, industrieel worden is. Van al die 24 boeren ben er denk ik nog 12 draaien. Welke zelf ook mooi? Ja, wist. Ik houd er ik van, dus ik moest mij te melken. En, ik mocht heel graag trekker rijden. Daar ben ik ook trekkers even toen. En ik heb een langere tijd elke zomer altijd mijn huid en ik de buur met hulp mijn kuil binnenrijden. Ja, ik vond het ook wel stoer, ik vond het wel leuk. Ja. En dan is mijn huid met me op vakantie gegaan, toen ik zoontje en achtje, denk ik. Dan doe ik alleen nog de pleats een hele week, dat vond ik superleuk. Ja. Machtig. Ja. Mississippi
we bid Lutz. Zie, daar komt er. Zie, dat mooi, hè? Mooi, super. Dat is groot. Ah, mooie vistammen. Nou, een mooi blaadje. Zie. Mooi, net? Je bent wel een kenner, hè? Dit is wel biet, hè? Ja, nu hebben we beet. Dit is beet. Dit is beet. Zo. Zie dan, wat een mooi blaadje. Prachtig. Nou, dat gaat er. Hoppa. Mooi visje. Ja, mooi. Dit je hebt eet. I married Isis on the 5th day of May, but I could not hold on to her. Even erop uit. Ja, wat een reisdier, hè? Dat is een cirkje al. Serene rust. Wie hel je de angels even zien om naar een bijzonder plak uit de katholieke jeugd van Lutz te gaan. De 16e-eeuwse Thomaskerken onder ronde van het dorp. I came to a high place. Wat een prachtig plakje, een prachtig kerkje. Ja, het zit op het kerkje, hè? Het kerkje van Ik vind het Katholiek. zo mooi is in Iervoort. Ja, En hoe die looit. ja. En ja, dat hij alle eeuwen hoe leven het. Ja, precies, want hij is al heel wat eeuwen oud, hè? Dus Thomas Kerkje. Ja, prachtig. Oh, de piep aan de door. Ja, je hebt er alweer bij. A man in the corner approached me for a match. I knew right away he was not ordinary. He said, Zo. "Are you looking for something to eat?" Mooi plak. Zeker. Prachtig. Mooiste plakje, hè? Het mooiste plakje van Katholiek. Ja, nou, dit is natuurlijk wel het historisch punt in Kettelijk. Kerkje en de klokzwong. Dat het weer het toppunt van het jaar, tussen 22 december en tot en met oud is daar, klokkenlieden. Liggen de squallen weer nog in Sint-Dikkeldut. Ja. En op 22 december mochten ze beginnen, om 12 uur medisch, als ik het goed heb. En dan kwam het squallen. Nou, we jagen elkaar met de fiets van de dikke oog. De fietsen stonden al in de richting van het Dierenput. Van wie het eerst aan de touwen mocht gingen. Ja, dat was echt wel even een wedstrijdje. Ja. Nou, en dan staan we zijn in het kerken en nou ja, je kwam je vroeger altijd, maar Ja. ben je ook nog leeuwig? Leeuwig. Ja, dat is wel een hele zware vraag eigenlijk. Ik ben net echt van het kerken. Nee. Ik denk dat ja, alle kerken een beetje hun eigen weer iets is, maar ik ben wel van dat er meer dimensies in de wereld binnen. Zoals de goddelijke krachten, zei ja. Ik denk zeker dat dat er is. En of er hiernamaals is, dat weet ik net. Nee. Maar ik heb wel heel veel respect voor natuur, dat soort ja, kwesties waarvan ik zeg, nou ja, er zit een mees is maar een nietig stukje op deze aardbol. Dus als mensen dat dan God nemen of dingen, ja, dat denk ik, dat is voor iedereen. Maar ik ga net naar het kerk, omdat er voor mij is er net één kerk of zo. Ook het begraafplak om de eeuwenoude Thomaskerken heen brengt een soort ondenkers naar boven. Dit is echt rust en vrede. Ja, dat kan je wel zeggen. Ja. Dit is echt de vogeltjes, het platteland hieromheen. Is dit een bijzonder plak van Lutz? Jazeker, jazeker. Mijn heute mem is hier begroeven. Volkert, Maat laat je begroeven. Hilbrand, de man die verongelukkig is van mijn vriendin. Ouders van mijn vriendin van de Jongsma's. Björn Hans, ja, een hele paar mensen die ik heel goed kent heb. Ja. Het valt me op hè, dat er heel volle mensen binnen die echt, nou ja, net oud waren binnen. 40, 50 hier. Ja. Vindt de dier dat eigenlijk eng? Vindt het Nou, beangstigend? ja, ik ben van... Dat klinkt wel heel raar, maar ik denk dat dat een hele pottenmeisje hier van Kettelijk. Je bent vroeger 25 björkerijen. En ja, op een björkerij, dat is natuurlijk heel anders dan mijn meisje, maar toch... er was als band toch wel grut met leven en dier. Ja. Het is altijd de beste beest van de stal, zeg maar. En ja, heb ik een gehechtheid met de beesten, met de keien, omdat ze gewoon heel lang bij die bloeien. Maar als ze nog ziek worden of overlijden of oors, dan wil je toch wel met grut. Ja. Dus ik weet, ja, dat terug denk ik al van nou heel jong. Dat leven en dier zit heel dicht bij elkaar. It could be a spoonful of diamond. Could be a spoonful of... Wie litten de Thomaskerken erfterhuis en gaan we weer om naar de Tjonger en uw angels. Saturn fire mounts. Wat is nou iets typisch kenmerkends van Katholiek?
Wees maar al even direct in elkaar, tenminste toen in die titel dit. Maar ze heen, en dat is volgens mij al wel van 4 van de oorlog, had een hele paar mensen hier al een bijnamen. En als band wisten ze ook niet dat die bijnamen, en dan wisten ze de echte namen soms niet. Nee. Wat is dan bijvoorbeeld een grappige bijnaam? Nou, Jol Protter. Je praat altijd heel erg. Dat is heel aardig mooi, Jol Protter. En ja, Jan Keit was het dan. Ik weet niet waarom hij moest zitten, maar die is een heel oud naam. Maar als best zei ze, oh, meneer Keit. Nou, dan was hij helemaal leuk als dat zo is. Maar ik wist helemaal niet dat hij net zou zitten. Hey, Tama. Als beet? Ik heb beatbliksem. Dat komt er. Zo? Oh, het is niet groot, Tama. Hij is net groot. Het is niet groot. Ik maak ze in onder weer. Ja, ik vond je. Maar, kijk, ze is net graag. Maar deze is groter dan dat ik hier. Mooi net. Ja, Mooi licht super. koolblaadje. Nou, Ja, zet is je hem- groter dan zo hier is? ja, ik ben bang van wel. Ja, ik zeg ze net graag, maar... Oké, dan dat is is mijn toch- dan is mijn dag goed. Dat ik Ja, precies. Dat gaat er, Luts. Ja. Oké. Veel plezier. Mooi. Hey, Tama, ik moet wel eens met mij bij die te visken. Dat lijkt me een strak plan. Mooie dag. Een mooie dag in Kettelijk. Na je weekend in Biet. Afke boven. Zie neemt dus mij naar haar Ameland. Goeie!